alles wat hij zei, dat klapte eigenlijk wel heel erg. En dat ik dacht van ja, hoe weet zo'n man dit? Oké, nou mag je de ogen weer openen. Hey, leuk dat we juist met deze nieuwe plein praten. Dit is een speciale video, want hij gaat door alles wat tussen de hemel en de aarde is. Mysterieus? Dat vind ik. Maar het is wel iets wat mij behoorlijk dwaande houdt. Later vertel je daar meer over. Maar druk eerst alvast op de tomkom heeg om deze video te liken en vergeet net te abonneren op ons chillkanaal. 3 dream signs you should never ignore. Number 1, being shot in your dream is a sign there's a toxic person in your life. Number 2, if you have a dream about falling, this is a sign you need to let go of something. And number 3, dreams about being chased means you're avoiding something in your life. Dit is mijn TikTok feed. Allerlei horoscopen en oorzaken die te maken hebben met spiritualiteit. Dit is bijvoorbeeld tot allerlei tarotkaarten en sterrenbeelden. Minst is bijvoorbeeld een kreeft. Nou, spiritualiteit had te krijgen met zaken die te geest onbelangrijk. Het wordt op een soort wijze gebruikt en kan te krijgen hebben met religie of bopennatuurlijke krachten. Maar de klam luidt op de persoonlijke, innerlijke ondervinding. En in deze video bezoek ik een antwoord te krijgen op een bepaalde vraag. Dit is een foto van mijn mem. Ze heet Bea en ze is een perelien verstoorn. Dat was een hele drege periode voor mij. Ik vooral omdat ik nog zo jong ben natuurlijk. Gelukkig gaat het nou beter met me. Ik ben met mijn beppe en dat gaat heel goed. Maar toch zit ik nog wel met een hele wichtige vraag. Ik ben namelijk alleen nog opvoedend door mijn mem en mijn huid weer net. En vroeger vond ik dat net zo slim, want ja, ik wist net beter. Maar later kwamen de vragen. Zoals wie ben ik, waar kom ik bij, waar is mijn huid? Ja, helaas had mijn mem daar nooit echt helemaal antwoord op kent. Natuurlijk ik maar haar eigen reden. En waarom net, dat weet ik net zo goed. Maar goed, mijn mem is nou verstoorn en ik weet net waar mijn huid is. En de veelste waarschijnlijk al omkom, ik wil graag meer over mijn huid weten. Vind je dat nou een goede vraag? Like even deze video. Ik ben nu in Hoogeveen, in Drenthe. Want je redt Lammert Begeman zijn spirituele praktijk. En op zijn site ziet dat hij paragnost en medium is. En volgens mij is dat krek wat ik nodig heb. Wel een beetje spannend. Maar goed, ik heb een foto van mijn mem om. Want hij zei dat hij die neder gaat. Dus, let's go. Ja, paragnost is eigenlijk gewoon iemand. Men noemt mij ook wel de spreekbuis tussen hemel en aarde, maar puur het contact met gene zijde kunnen hebben om met dierbare overledenen gewoon in contact te kunnen komen. En ook een beetje toekomst kunnen voorspellen, zeg maar, van degene die dan voor mij zit. Ja, dat is een beetje in de algemene term paragnost. En hoe komt u dan in contact met de hemel en de aarde? Niet via een telefoonlijntje, zoals het tegenwoordig makkelijk kan natuurlijk, maar Nee. gaat eigenlijk gewoon via van, nou, ik zie dan mensen die overleden zijn, die zie ik om ons heen. Daarom start ik ook altijd met een stukje muziek. En dan zie ik mensen overleden mensen om de mensen heen die dan bij mij komen. Nou ja, ik ben nu 3,5 jaar geleden mijn moeder verloren. Bea heette ze. Ze is overleden door leukemie. En ik ben wel heel benieuwd of u misschien met haar kan praten of contact met haar kan maken. 9 maanden voor haar overlijden. Dan zie ik al een soort hobbel ontstaan in haar hele verhaal. Dus dat dingen even compleet voor haar even op de kop komen te staan. En ze was altijd heel erg strijdvaardig. Ik wilde altijd dingen aanpakken. Ik kon ook nooit stilzitten. Altijd bezig zijn. Altijd druk. Altijd bezig zijn. Alles wat hij zei, dat klapte eigenlijk wel heel erg. En dat ik dacht van ja, hoe weet zo'n man dit? Ik bedoel, hij kent mij net, hij kent mijn mem net. Merk je wel eens hier een kriebeltje trouwens? Hier net boven jou onder je neus. Soms. Dat is niet je snor, maar dat is toch... ze soms even zo met de vinger daar even bij langs gaat eigenlijk. Oh, echt? Ja.
wat ik ook even zie van is net even zo'n soort streeltje hier net even achterlangs. Dus dat je, het kan zijn dat je soms even wat prikkeltjes of tintelingen kan voelen hierachter. Dan zit ze even zo met haar hand hier achterlangs. Dit is toch van ja, dat kan wel klappen. En dat viel ik soms ik. Dus dat is dan ook wel raar. En ik is misschien ook al ging daarop letten. Wie is een F? Heb je al een keer, ben je al een keer wakker geschrokken ineens iets? Ja. Want ze heeft een keer letterlijk gewoon of voor je gestaan. Of dat je in één keer dacht van wie staat er nu hier in één keer om het zo maar te noemen. Het kan net zijn in je slaap om het zo maar, of net in je onbevangen slaap. En dan is ze letterlijk even langs geweest. En daar ben je best wel even van geschrokken op dat moment. Ja, het is heerlijk waar. En ik ben op het Scopeline van OBS het Hartleger. En je doet ze in de les on mindfulness. Een soort meditatie. Eigenlijk wel iets wat met spiritualiteit te maken heeft. Azen krijg ik misschien antwoord van Lammert op mijn belangrijke vraag. Maar eerst ben ik benieuwd of de band iets weten over spiritualiteit, mindfulness en de paranormale wereld. Spiritualiteit is eigenlijk lowen in die zelf en in oormeesken. Ja, het is ook mooi tot rust komen en eigenlijk gewoon best anders in loost. En ik kan steeds maar in eigen geest praten. En ben je zelf spiritueel? Wel en net. Het is net dat ik er in loop, maar het is ook net dat ik denk ik wil dat er nog iets is na het leven. Zo. Wat is mindfulness? Nou, mindfulness is eigenlijk dat die zelf tot rust brengt. Dus doet alle keer oefeningen. En bijvoorbeeld met het werkje, dan is het een hele drokke holisme. En die lichaam is ik dan heel druk. En als je dan met mindfulness bezig bent, dan wordt het rustiger. En dan kies ik maar die aandacht bijvoorbeeld naar die chinta. En dan heeft het meer focus. En wat gebeurt er dan als zo'n chantings? Nou, dan verliest eigenlijk een beetje alles om die heen en dan wordt het eigenlijk meer rustig. Loosto dat er iets is na de deur. Ja, ik ben christelijk en ik denk eigenlijk dat het naar de hemel gaat. En dat is dan gewoon eigenlijk eeuwig een leven heeft. Mijn weppen, die is dus alleen en mijn pa ik. Ja, ik heb zonder woord het idee dat ze op een of andere manier toch naar mij sjuggen, maar ik weet net hoe. Want dat ze wel mooi mee in contact binnen. Zo. En hoeveel is dat? Nou, het is eigenlijk wel fijn, maar ik wil weer een beetje raar eigenlijk. Iets wat wil je graag weten? Ik ga niet op jou helemaal in jouw persoonlijke dingen in even nu, want dat doe ik bewust, want ik snap dat je dat misschien ook wel heel graag wil, maar heeft een ander natuurlijk niet altijd wat mee te maken. Ik heb wel een vraag. Kun jij erachter komen, misschien via mijn moeder, wie mijn vader zou kunnen zijn? Heb jij, in zoverre dichterbij dan je zelf niet zou denken. Goed onthouden. En hier die net helemaal duidelijk antwoord op. Hij zou dat mem dat net hoeven vertellen. Dus er is een bepaalde murre wat er nog, daar moet ik ze maar hoe heen komen, dat moet ik zelf nog ontdekken. De moeder wijst op een dame die daar iets meer van af weet nog. Ik moest met een vrouw praten die nog dicht bij mij stiet. Dus ik denk misschien mijn tante of een goede vriendin van mem. Dus dat zou ik, dat ik daar maar moest praten. En dat ik daar misschien via haar en foto's er meer achter zou komen. Dus daar moet ik meer gaan zoeken dan. Ja, het is een dame en of het nou een tante is of in ieder geval... Ja.
dame die daar iets meer van af weet. En die ook waarschijnlijk weer wat hints gaat geven. Om uiteindelijk ook weer dichter bij het verhaal te komen van wat er eigenlijk al 21 jaar geleden heeft afgespeeld. Ja, zo inderdaad. 21 jaar weer om. Foto's besjen. Dus. Van 21 terug. Dus even 2 jaar voor jouw geboorte. Precies, ja. Oké. Ja? En als je daar via het verhaal met die dame ook mensen voorbij ziet komen of foto's vanuit die tijd, ja, dan zeg ik van daar zou nog wel eens een stukje waarheid uit kunnen gaan komen. Ja, voor nu vond ik het al heel soort. Dus ik moet het ook even laten bezinken. En ik vond het echt mooi om te doen. En ik denk misschien over een tijd gaan we hier nog misschien een video maken. En gaan we daar verder in dat verhaal van wie is mijn huid. Dat weer een pittig verhaal. Ik heb nog even nagedacht toen ik een gesprek met Lammert. En dat vond ik toch wel heel indrukwekkend. Ik vond het wel mooi, maar ik weet niet helemaal of ik het lowen mat. Maar ik ben wel iets dichterbij komen bij mijn mem. En dat vind ik iets heel moois en positiefs. Laat even weten wat je van deze video viest. In de comments of stuur een berichtje op Insta of de Discord. Dat mag natuurlijk ik. En dan zie ik je weer bij een nieuwe video. Doei!